De Blaze 1200, een echte krachtpatser die we samen gaan uitpakken en ontdekken wat in zijn mars heeft. Wat deze rookmachine onderscheidt is dat je hem zowel horizontaal als verticaal kunt gebruiken. Lekker flexibel dus. Van de Blaze serie is dit de versie met een indrukwekkend vermogen van 1200 watt. Hiermee kan hij maar liefst tot 15 kubieke meter rook per minuut uitblazen. Ook wordt hij geleverd met zowel een bedraden als een draadloze afstandsbediening. Geen gedoe dus. De vloeistoftank biedt plaats aan een riante 2,8 liter rookvloeistof en is zelfs uitgerust met LED-verlichting. Als kers op de taart is de Blaze voorzien van 24 RGB LED's van 4 watt die de uitgestoten rook in de schijnwerpers zetten. Het resultaat? Een waanzinnig cool effect. Wil je nog meer uit deze machine halen? Natuurlijk kan dat. Met DMX kun je hem aansturen met een DMX controller en hem naadloos integreren in je complete lichtshow. Dus, als je een knallend feestje wil bouwen, vergeet dan zeker